wij gaan op vakantie! Woep, woep, woep. Wij zijn op vakantie! We zijn er! Wij zijn op vakantie! Nou, we zijn in een dierenpark. We zijn beland bij een maaistorm. Wij zijn op vakantie! Ja. Nou weten we het wel, je bent op vakantie. Net op de foto geweest met de Bremer straatmuzikanten. Als je in Bremer bent, dan moet je natuurlijk even langs de Bremer straatmuzikanten. Superleuk om die even te hebben gezien. Ik ben helemaal bezweet. Het is ontzettend warm. Vandaar ook dat we lekker even een ijsje gehaald hebben. We zijn dus net in de Bremer Oude Stad geweest. Bij de Bremer straatmuzikanten. Toen zijn we even vooral hier achterlangs gelopen. Naar Schnoor. Als je ooit in Bremer bent, dan moet je dat echt bekijken. Het is zo ontzettend leuk. Hele smalle straatjes met oude huisjes. Nou, kindkopjes. Het is
Ja, het loopt verschrikkelijk. Vooral als je niet zo mobiel bent als ik. Maar dat is zo ontzettend mooi om te zien. Zo ontzettend leuk. Al die oude huisjes, al die kleurtjes. En een ijsje hebben we dan wel even verdiend. Dus die gaan we even lekker opeten. En dan gaan we weer op weg naar huis. Maar ik ben heel erg blij dat we dit nog even gevonden hebben, tegengekomen zijn. Een soort van opgezocht, want ik wilde graag even door de oude stad rijden op de terugweg van het winkelcentrum. Maar ja, ik denk ja, als we hier toch zijn, is het toch nog wel leuk om even wat van de oude binnenstad te zien. Maar ja, met de auto kom je eigenlijk nog best wel een eind, want nou, het was eigenlijk maar vijf minuutjes lopen, dan eigenlijk twee keer de hoek om en we stonden bij de Bremerstraat muzikanten. Dus we hebben het goed uitgezocht met behulp van Google Maps. En we hadden hier eigenlijk een plekje, nou, het is hier eigenlijk helemaal niet druk. Hier aan de overkant zijn ook nog gewoon allemaal parkeerplekjes. Dus ik zal even een locatie hieronder inzetten. Mocht je ooit naar Bremen willen, waar je dan, ja, in ieder geval op dit moment konden wij goed parkeren. Dat is wel het einde van de dag. Ik zag het in de camera! Maar het was ontzettend leuk. Ja, dat was mis. Ja, we hadden nog veel meer kunnen zien. Maar goed, dat konden de kinderen en wij mentaal, ik lichamelijk, de kinderen mentaal niet aan. Wij zijn wel een beetje zat. Het is ook al 6:30. Dus we gaan even ons ijsje opeten. Ik heb salted caramel en wilde bessen. Jeroen heeft chocola en mint. Islotte heeft aardbei en cheesecake. En Xarner die had yoghurt en aardbei. Aardbei. Aardbei en Hollander yoghurt. Dus dat zijn de keuzes die wij hebben gemaakt. Dus even afkoelen met ijsje en op weer naar de caravan. Wij hebben vandaag een hele chille dag gehad. Dat was ook niet zo. Vooral vanochtend heeft het best wel wat geregend. Dus we hebben gewoon lekker een beetje in de caravan gehangen. Filmpjes gekeken. Nadat we gisteren best een, nou ja, niet super drukke dag. Best wel wat dingetjes gedaan hebben inderdaad. Elke dag hebben we eigenlijk de afgelopen dagen wel wat gedaan. Vandaag weer even lekker een rustige dag. Jeroen heeft lekker gekookt. We hebben een soort van, ja, rusty aardappel dingetjes. Gevuld. En er zit gevulde kruidenkaas in. Die is wel heel lekker. Ik had nog wat stokken erover van vanochtend. Dus daar heb ik even een beetje opgepakt. Heb ik een beetje mozzarella kaas over gedaan. En we hebben er nog een lekker worstje bij. Dus dat gaan we even lekker eten.
allemaal. Ja. Het is vandaag maandag. En we zijn weer naar bed. Ja, dat heb je met buiten eten. Hier bij die potten doen. Ik probeer ze meestal gewoon weg te jagen, maar deze werd wel even vermoord. Omdat het heel erg zoet is. Want ja, je hoeft ze niet allemaal dood te maken natuurlijk. Ook de natuur. Wij hebben lekker verse brood gehaald. Tenminste wij, niet wij, maar zij heeft het gedaan. Ja, we moeten gewoon even wat anders verzinnen voor ons over. Dus ik had het van de week ook al gezegd. Omdat, ja. En het brood hier... We hebben niet echt een vriezertje. Ja, we hebben wel een klein vriezertje, maar ja, daar past eigenlijk niks in. Maar zo'n klepvriezertje, er zit wel iets in, ik weet echt niet wat. Dus ja, dat is wel gewoon lastig. Dus mijn hele vakantiegeld gaat erop. Verder broodje. Ze zijn maar 50 cent. Ja, ze zijn maar 50 cent. Ik moet het toch ook eten. Klein broodje. Nou, het valt er mee. We hebben echt wel duurder gehad op de campings. 4 euro. Ons mandje met vleeswaren staat er op tafel. Dat is wel ideaal voor onze nieuwe koelbox. We hebben een nieuwe koelbox, er zit een mandje in. Dus we hebben één klein vak en een groot vak. En het klein vak zit gewoon alle vleeswaren en ontbijtspullen en dat soort dingen in. En we kunnen hem zo eruit tillen en op tafel zetten. Ik heb natuurlijk ook koffie. Dat is een heel pintje. Jeroen heeft chocobel. En we hebben melk. Dus wij gaan even lekker ontbijten. Nou, er zit er eentje alsof ze heel druk bezig met broodjes snijden. Ja, ik ook. Kijk, dat is natuurlijk het belangrijkste. Die heerlijke beker chocolade met... Pardon? Nou, het ene belangrijkste... Koffie. Koffie. Wij zijn even op pad gegaan en we gaan hopelijk iets leuks doen, namelijk quad rijden. Dus, we hebben de auto geparkeerd hier achter ons en ik denk rechtdoor. Maar nu, we gaan eens even kijken of wij kunnen quad rijden. Best spannend.
Ik ben kapot. Je hebt niks gedaan, je hebt alleen maar gezeten. Zo, het is echt veel intensiever als dat ik had verwacht. Was wel... Ik heb letterlijk niks gedaan, maar ik heb bijna de hele tijd bij papa. Ja, voor Islotte was het echt nog moeilijk. Ze heeft wel een paar rondjes zelf geprobeerd, maar... Het is zo ontzettend zwaar. Ik moet de hele tijd zo meesturen. Dus het was een hele goede rugworkout. Daar ga ik echt last van krijgen. Oh, fantastisch beeld. We hebben dat natuurlijk opgenomen. Maar papa, ik zie wel die filmpjes ook in mijn PC aan het einde van de vakantie. Oh, super. Ja, laat even de camera zien. Ja, de camera is beter. Zien. Ja, genoeg. Zo heeft zijn hele rit gefilmd. Ja, ik wil even zien hoor. En hij had een cameraatje op zijn borst. Het is echt fantastisch leuk geworden. Zo blij met de camera. Ja, echt heel blij met dat camera. Maar waarom mocht ik hem niet hebben, papa? Omdat je toch afstapte. Goed, wij gaan even ergens een tentje opzoeken om te drinken, maar dit was echt heel erg leuk om te doen. Half uur vond ik wel lang, maar het was super, super leuk om te doen. We hadden dit al gezien dat je dat hier kon, voordat we überhaupt op vakantie gingen. Dus ik, hier verheugde ik me heel erg op om dit te kunnen doen. En we hebben het gedaan, dus super leuk. We gaan nu even ergens wat opzoeken om te drinken, want ik sterf van dat door het erg moet plassen. Ik heb wel mijn plasbuis bij me, mijn plastuin. Dus ik zou mogelijk weer niet in het bos, maar we gaan toch even ergens wat drinken, want we hebben dorst. Dus, nou, eventjes ergens een koffietentje opzoeken. Zo. Ik heb een cadeautje gekregen. Ik heb een cadeautje gekregen. Nee. En je gaf papa aan mij. Ja, maar even aan mij. Heb je dat niet daar voor mij gekocht? Ik heb het echt opgezet nu, want ik denk dat het ik heb een windje. Lekker? Ik wil even maar gewoon een bril hebben. Mag ik mijn bril verwisselen? Na een beetje een omgeving nog te hebben gereden, gaan we eten bij een echt Duitse Amerikaanse diner. Ik heb respect gekregen. Doe maar. Meer wil opstaan, gelukkig. Ik wil mannen kijken. Mag ik wel kijken, toch? Alleen het puntje gewoon over je af te halen. Het puntje, niet heel dingen in één keer in je mond. Smaakt de paprika? Ja. Oeh, goed. Niks aan. Ja, dat is cool. Zij rijdt zelf niet meer, zo meteen. Dat was mee. Hou, kijk eens aan. Wat is er aan de hand, die Sanoppe? Heb je gelijk je mond open, zeg ik toen eens uit.
Doe nog een beetje op je tong. Moet je je tong even schoonmaken. Gewoon even van je mond pakken en in het bord leggen. Hier. De tong schoonmaken. Ja, ik heb het hier meestal schoonmaken. Maar het is heet. Is het niet deze staatspeper? Nee, ik heb niet. Zet me iets. Dit werkt misschien beter, zo'n randje hiervan. Kijk. Je kan de schaal opeten. Dat is wel hard, je kan opeten. Ik heb het even goed voor mezelf geregeld. Finally right with you and I the future.